We hebben zeg maar altijd veel tentoonstellingen gehad, maar Anton is 10 jaar geleden overleden, 2005, en nu is 2015. En het leek ons weer goed om Anton weer opnieuw te brengen. Hij is nu wel in de bovenruimte en beneden hangen een paar. En ja, zoals ik net zei, we hebben hem heel vaak gebracht. En Anton is natuurlijk een hele speciale kunstenaar. Het is een hele bijzondere man, een excentrieke kunstenaar. Wat maakt hem nou zo bijzonder? Nou, omdat hij ook heel eigenwijs was. Als mensen bijvoorbeeld iets kochten bij hem en zeiden bijvoorbeeld, ja, dat stukje erin vinden we eigenlijk niet mooi. Dan verscheurde hij dat meteen waar die mensen bij zijn en dan bewaren. En dan zeiden ze gewoon, je krijgt het nog ineens meer. Hè? En dan maakte hij daar weer een heel mooi kunstwerk van. En dat maakte hem natuurlijk, en zeker ook met de 4 vrouwen. En hij had 4 vrouwen om zich heen. En welke man heeft dat? En die hebben ook altijd, hebben ze met z'n 5en gewoond in het atelier. U kent hem zelf ook. Hoe ziet u Nou, hem? hij was ook heel, was een hele intelligente man. Altijd hele goede gesprekken mee gehad. Maar als zeg maar iets hem niet aanstond, als de vrouw bijvoorbeeld naar buiten wilde, dat wilde hij gewoon niet, dan. Ja, dan zei hij, blijf jullie voorlopig maar weg. Of ze gingen mee in Noord-Holland en iets zinderde hem niet. Dan zeiden jullie, gaan maar lopen terug naar het atelier. En dat was het gekke. Die vrouwen accepteerden het allemaal en die vonden dat helemaal niet erg. In 2004 heeft Anton Heijboer enkele kleiobjecten geschonken aan het museum. Vanwaar dit gebaar? Die heeft hij geschonken omdat we hadden toen een hele grote tentoonstelling van hem gehad. En dat had hij toch een soort waardering voor ons dat we dat gedaan hadden. En dat zijn ook unieke stukken, dat is allemaal eenmalig gemaakt van klei. En dat maakt hij dan ook, zeg maar, in 10 minuten zo'n object.